Quincy, yes. Zonde denk ik, of niet? Ja, heel zonde, heel zonde. Ajax liet ons in leven en dan maken we 1-1 op een mooie tijdstip en dan nog verliezen, dat is zuur. Hadden jullie recht op meer? Ja, als je het zo lang 1-0 houdt, dan zeg ik van wel, maar ze hadden ook heel veel kansen, we hadden kansen. Dus ja, het is moeilijk om te zeggen. Hoe kan het dat jullie er zo weinig uitkwamen? Ja, ik stond goed. Ajax was voorbereid. Ze weten natuurlijk van de vorige keer nog. En ze waren gewoon prepared, maar we hebben alsnog veel gecreëerd, denk ik. Maar ze waren scherper dan de vorige keer. Wat konden jullie anders doen? Ja, ik denk sowieso de kans afmaken. En we stonden op zich wel oké, maar ja, het is Ajax. Ajax is een goede ploeg, weet je. Dat weet iedereen. Komt het uitvallen van Vaslav dan ook een beetje als een klap aan in het team? Ja, zeker. Vaslav is een belangrijke speler voor ons. Ik speel graag met hem. We klikken goed, Danilo en ik. En het is zuur. Ik weet niet hoe erg het is, maar het is wel zuur voor hem. Hoe was de sfeer net in de kleedkamer? Ja, het was een balende gevoel. Een balende sfeer. Meer van, als je toch 1-1 komt op zo'n tijdstip, dan wil je minimaal gelijk spelen, weet je. En dan niet 3-1 verliezen, maar het is wat het is. Is het dan lekker dat je weer snel mag spelen? Ja, zeker. Kan je revancheren. En zondag Groningen, een mooie pot. Groningen is een soort van concurrent van ons, directe concurrent van ons. Dus zondag op naar zondag. Top, tot zondag. Tot zondag.